Hoe het toch de weersvoorspellingen zo slecht worden, het liep met te vallen en in Noord de optocht niet doorgaat, is het eerste jaar dat de burgemeester gewoon alle tijd heeft om een kwaliteitsprogramma hier mee te maken. Toch, burgemeester? Dat hoef ik nu niet te jagen, je hebt alle tijd. Let op wat veel op gerug allemaal in petto hebben. Want, hoe lustigheid. Veel hebben via de officiële kanalen het vernomen. Doe blijft veel plezier aan het spelen van retro spelletjes. Ja, retro spelletjes. In mijn tijd en in onze tijd wordt het ganzenborden aan de tafel. Min zeg je er niet en het liggen flikvlooien met de vrouw. Dat is wel heel erg retro, want dat is al heel lang geleden. Maar dat zullen ook wel niet de spelletjes zijn die het zo bedoelt. Nee, we vermoeden dat zo meer naar de computerspelletjes doet. En net wie de Prince of Persia of Mario en Luigi. En nu we het toch over de Mario, de warme pizzabakker hebben, dat brengt ons dan meteen op die ad. Want dat heeft toch het met pizza's, of niet? Ja, volgens mij. Oh, hoe is de ad naartoe? Is ze vertrokken? Hebben ze hem al niet genomen? Hartstikke goed. Want, hooglustigheid, die adjes, daar houden we een taak voor. We hebben eventjes gekeken wie we dat kunnen invullen, want natuurlijk hebben we altijd voor de 2 adjes een passende taak om te kijken wie die gewoon passen binnen het raad. Nu hebben we er einde over. Dat hebben we aangevuld en dan moeten we even kijken, misschien dat mijn collega's hem al met hebben genomen. Maar het is nergens thema als in de pap de belangrijke taak in dit spel. En dit jaar, dames en heren, hebben de Vlaarsen gekozen voor een heel jong trio. En het raad wordt natuurlijk genoodzaakt om een en ander voorraad even te checken. Mogen ze al legaal drinken? Kunnen we niet in de problemen met de alcoholwetgeving? Snappen ze al die vies en flauw mupjes van de voorzitter, maar gelukkig alles is goed voor je. Het zijn gewoon 2 volwassen mannen die hopelijk volgend jaar gaan zorgen voor het verjonging binnen onze club. Maar voor het zoiets is, mogen ze zich gaan bewijzen voor ons als raad en u als publiek. Lieve u, we hebben in het thema 2 gekeken wat kunnen we doen. En 2 dat is natuurlijk een duo. De werkknuppelen, al waren ze met z'n 3 geweest, hadden ze niet geboekt. Nee, het moest in het thema 2 blijven. We zijn op zoek gegaan naar andere duo's. Uit de tijd van Tijmen, uit de tijd van Daan, uit de tijd die misschien herkenbaar zijn. En we gaan ze even proefondervindelijk kijken of dat hun kunnen raaien welke duo's dat weer bedoelen. Terwijl hier op de bühne een ware van Gogh werd tentoongesteld, moeten we meteen eventjes mijn collega's corrigeren. Het is de bedoeling dat je aan de hand van deze strepen gaat raaien welke beroemde duo's het zijn. Als je het duo goed hebt geraaien, krijg je een hulpstuk, moest je als loodgieter dadelijk een parcoursje met mocht maken. Tijd voor overleg, zeg maar. Bert en Ernie, jongens, geweldig. Mag ik eventjes hier alvast 1 hulpstuk aanreiken, dat heb je dadelijk nodig. Dan gaan we snel door naar het tweede duo. Want ik zal eventjes zeggen wat de bedoeling is. Het is dadelijk zo dat je als loodgieter, als Mario, een weg moest maken, een echte pijpleiding, als het ware. Doe als loodgieter moest zorgen dat hier het drankje van het graaf blijft struimen. Vanaf deze plek wordt er dadelijk een verbinding gemaakt tussen alle stukken. En als je alle stukken goed hebt geraaien, dan kunt het einde van dat stuk net aan die mond doen. En daarmee gieten weer het drankje, het heerlijke drankje van ons richting u. Het tweede duo. Papier en koekje is niet goed. 1 stuk gaat weg. Het gaat meteen de buurman te maken. Ik weet wij dit heeft geschilderd, het is overduidelijk, dat is geen twijfel, dat is gewoon, het ligt echt niet aan de schildering, want ik ben er weken mee bezig geweest om dit zo goed te spelen. Misschien weten de kinderen het. Buurman en buurman, dat is goed geworden, je hebt met de 2 hoofdstukken. Ik reik ze er eventjes aan. Je kunt nog een stuk, probeer al eens te kijken, want er moest dadelijk
moest u vanaf hierboven de piepleiding aanreiken en die moet tot die dik goed komen. Probeer eens maar eens even vast passend te maken. We gaan door naar het derde duo. De spanning wordt opgebouwd. Het raven gooit zich altijd in de bocht, kosten nog moeite worden gespaard om hier voor u een geweldige act neer te zetten. Blauw rechts, wit links, kop in het midden. Dat is nummer 1. En daar nog een compagnon bij. Nee? Ja. In dit soort situaties wisten van Wesley natuurlijk. Maar ik denk dat ze het al gezien hebben, jongens. Zeg het maar. Asterix en Obelix, dat is goed gedaan! Hey. Nog een half stuk. De wissel bier hoor. Alles is weer compleet. Er is nog een paar tussenstukjes. Dan gaan we snel door met het maken van de leiding. En kijk vanuit het laatste duo. Onmogelijk om te schilderen en ogen te aaien. Terwijl die er bezig zijn in het spel en volk geconcentreerd hier de kop zitten bereiken. Welk bekend duo hebben we hier? Heb je geen veren, hè? Heb ik geen veren? Tuurlijk. Ja, elk antwoord is bijna goed, zou ik wel zeggen. Roep er maar 2. Niet allemaal, hè. Zit nog maar even smal, hè. Nee. Er valt 9 van de 11 al af, ja, want het zit 2 schwalen. Curtis en Olivek. Ik reken het goed, je gaat door naar de laatste stukjes. Je puzzel is compleet. Weer als raaf proberen u als nu altijd in verslaving aan te bieden. Want het is hier lang staan, het is loesteren, het is geconcentreerd blijven, dan kunt dat zoekerpijl alles dalen. Dus terwijl hier een act wordt opgebouwd en onze vriend moet gewoon puzzelen met de puzzelstukjes, ziet al de man van het raaf, de snelcommissie, tussen door laveren met een stukje pizza. Het is vers gebakken, laat hem eens smaken. Wil ik toch eventjes vragen, we missen nog een paar stukjes, die liggen achter. Probeer eventjes deze kant op te komen. Maak een stuk dat van weg tot bij dit krijgt. Ik krijg er wel 2 minuten voor. We vragen ondertussen of de man van de muziek een nummer hebben. Terwijl toen is het puzzelen en de pizza's weer goed gereikt. En dan meld ik me zo de rest ook klaar is. Ik ga goed jongens, ja. Ja. Ik niet hoor, wat doe je nog wel passen te gaan? Goed zo. Ja. Het is gemaakt voor je spreek. De hupsitaat die heeft ze goed gebracht. En dan denk je, ja, wat word ik dan met? Ik zal je vertellen wat er gaat gebeuren. Leeg op de grond komt staan, want we hebben de zwaartekracht nodig om ons mee te helpen. Dan vraag ik mijn compagnon om eventjes dit hier vasthoudt. We gaan eens eventjes kijken of dat de leiding lukt. Vooral een drankje bier eraf. En dat drankje dan moest ze drinken. Als ze niet drinken, dan ze niet bier eraf. We gaan kijken of dat ze raafproef is. Dus als ze zeggen in het thema 2, dit hebben ze 2 keer geoefend. Nee, dat hebben we helemaal niet geoefend. We gaan ervaren of dit gaat werken. Ik giet het hier boven in, kunt het onderaan. Heb zo ik volwaardig van die taak bewezen. Goed zo. We zijn een volwaardig lid van het raad. Dan moet ik even kijken, want de fles is nog niet vol. Het is zingen met te sparen. Op z'n doos. We gaan maar. Wat maar stop als het er nog eet. Dat kent niet. Dat je er. Ja.
Hier is en een trons. Ja. Leef nu. Een applaus. Dat is adjudant Tijmen. En de stand-in adjudant Patrick. Mannen, dankjewel. Blijf hier even staan. We gaan verwieren in het programma.